Het wie een aparte week voor Celine van Gerner en Gerben Wiersma. Waans die bepaalde het turnboen dat zij naar de Olympische Spelen maaien en net Wyoming Marcela, die in een jedderstadium onwiest waard. Ja, weer heel bizar. Hè? Dus aan de ene kant best hartstikke blij en aan de andere kant is natuurlijk wat een smetje hoe dat met Wyoming aan is. Ja, dus dat is de keerzijde. Maar het overheerst wordt dat we gewoon heel blij zijn. En ik denk dat ze het nou weer heel goed bewezen had om gewoon ja, te winnen. Overal maar weer. Dus ze is gewoon de beste. Heb je erover ingezeten of het wel goed zou komen? Nou, eigenlijk na Gent, na die brugscore, vooral 14.95, was ik wel overtuigd van dat het nu wel zou moeten lukken. Ja. Maar als dan het daadwerkelijke moment ook komt, wat gebeurt er dan? Nou, het was wel echt even spannend, ja. Het was, ik werd om 2:30 gebeld en het was ook echt 2:30 en ik dacht, ik word nu gebeld en zo. Ja, wel heel leuk natuurlijk. Maar daarna maakt de knop om, want op het NK wil Van Gerner snel dat het boen de goede kar maken had. En dat docht ze, want ze wint de meerkamp en ook de finale op de Bregen. Maar er is nog een absolute uitblinker, Lisa Top, ek van turncentrum Heerenveen. Ze werd tweede op de meerkamp en pakt de titel op de vlier. Maar nog verrassender, ek op de balken is ze de beste van Nederland. Superleuk om hier in zo'n groot Ahoy te staan. En dan zeker als je nog met van die prijs naar huis gaat. Ja, dat is echt super. Waar ben je nou het meest tevreden mee als je het hele weekend bekijkt? Nou, het meest verrassend vond ik eigenlijk dat ik balk had gewonnen. Want dat is normaal gesproken mijn minste toestel. Dus dat vond ik wel heel erg leuk. In totaal pakken de beide vrouwen zo'n medailles en dus is Wiersma een tevreden coach. Ja, dan domineert ze gewoon dan domineert Nederland. Dat is gewoon geweldig. Ja, wat voor gevoel jij uit als coach? Ja, wel prettig hè? Ja, daar maak ik wel hoor.